Nee, dat zijn geen ufo's. Dat zijn hondenfrisbees. Daar train ik met mijn border collies de dog frisbee mee. Dit is Murphy. En Murphy vindt de camera een beetje eng. Murphy, kijk eens. Waar is je frisbee? Kijk je op laten staan. Heel rustig draaien. En hem er dan in geven. Eentje achteraan geven. Heel knap om met me. Ja, achtje. Yes. Achtje. Ja, dit is hondenfrisbee. En hondenfrisbee is een spel tussen baas en hond. En de hondensport is echt een sport met meerdere frisbees die je achter elkaar werpt naar de hond toe. En jij moet zo goed werpen dat je hond ze kan vangen. Dit is al een vergevorderd stadium. Ik ga even een makkelijk rondje doen. Gewoon een backhand. Gooi ik hem achter de rug langs. En hopen we dat te vangen. Gooi ik er eentje nog omheen. Ik laat de hond tussen de benen doorgaan. En het is een heerlijk spel tussen hond en baas. Het is echt van, hey, ik laat hem wat doen en als beloning krijgt hij de frisbee. Ik laat hem nog wat doen en dan krijgt hij op een andere manier de frisbee. Ik doe aan wedstrijden mee, omdat het een extra dimensie geeft aan het sporten. Als je hond daar 2 minuten op het veld staat te knallen en jij hebt netjes een leuke dag, dan ga je echt een heel goed gevoel weg. Je kan ook worpen achter je rug doen. Dan laat je hem voor je zitten. Met hoe zit. Laat je hem door je been heen gaan. En dan heb je weer een andere worp. Als je een wedstrijdje speelt, dan krijg je dat soort dingen dus waar je op beoordeeld wordt. Ja, we zijn, in 2006 zijn we 7e geworden van Europa in de categorie van de USDDN. Je hebt verschillende wedstrijdcategorieën. De UFO, de USDDN en de Skyhounds. En iedere wedstrijd die heeft zijn eigen criteria waar je voor moet spelen. Goed zo. Van tevoren even een introotje. We laten hem vallen. En hij krijgt een leuke frisbee. Het is echt eigen initiatief. Je bent erg leuk bezig. Alles mag als handler zijnde.